Want die liet het oude vlaggenschip van de Holland-Amerika-lijn restaureren en ombouwen tot hotel, restaurant en zelencentrum. Totale kosten kwamen uiteindelijk uit op 250 miljoen euro. Dat wie flink meer is begrutten. Van het ministerie van VWS moest Woonbron de SS Rotterdam verkeerpje. En dus had de Vlielander ondernemer een koopje. Westers betalen 29,9 miljoen euro voor het schip. Zo zou u dat misschien kunnen zeggen, omdat iedereen wel weet wat de investering uiteindelijk geweest is. Maar wij kijken natuurlijk van wat kunnen we ermee terugverdienen. Ik ben in voor uitdagingen, maar die uitdagingen kunnen alleen plaatsvinden als we in staat zijn om het weer terug te verdienen. Harry Westers hielp na eind jaren 60 zijn eerste hotel op Vlieland. Zijn wurg besteedt zijn hotelketen Westcourt uit 14 hotels in heel Nederland. Daar komt de SS Rotterdam nog bij. Ik vanuit de olie staat Oman wie belangstelling voor het jerdere passagiersschip, maar het bloot is in Rotterdam lezen. Westers wil het schip graag af vanwege de combinatie met zijn andere Rotterdamse hotel, Hotel New York, dat vestig is in het oude directiegebouw van de Holland-Amerika-lijn. Ja, die combinatie is natuurlijk denk ik uniek. Van vele emigranten die zijn ooit vanuit Europa, Rotterdam vertrokken naar Amerika. En de SS Rotterdam was het laatste schip die dat een paar jaar gedaan heeft. Gelukkig waren ze zo verstandig omdat die markt toen al een beetje ophield. Dat ze het ook als cruiseboot gebouwd hadden. En daarom heeft het nu een fantastisch interieur dat wij het ook als hotel kunnen gebruiken. Nou Harry, namens het SS Rotterdam en al onze collega's van harte welkom die straf. Begint Tacomier is de Oerdracht en is een Fries de nieuwe kapitein van de SS Rotterdam.